De dieren in de groene wei, die lijken zo te zien nogal aardig blij. Anderen zitten krap binnen hok of hek, die zijn er enkel en alleen voor onze trek. Je hoorde een gedeelte van een lied dat begin jaren 90 op basisscholen werd gebruikt als propaganda voor de milieumafia. De boodschap is: vlees is slecht, vleeseters zijn nazi's, de dieren zijn zielig. Anno 2015 is het hoge woord eruit. De Wereldgezondheidsorganisatie heeft gezegd dat vlees kankerverwekkend is en plaatst het op de lijst naast asbest. Tijd voor wat nuance. Voor elke bewering is er wel een onderzoek te vinden dat het ondersteunt. En voor elk product is er wel een onderzoek dat zegt dat het slecht is. In zulke situaties kan je moeilijk oordelen. En daarom kijk ik liever naar wat er in de geschiedenis allemaal gezegd en gebeurd is. In 2011 publiceerde ex-professor Stapel, een psycholoog, een onderzoek waaruit zou blijken dat vleeseters asociale hufters zijn. Als je vlees gaat kopen, dan doe je dat uit onzekerheid. En als je vlees eet, dan word je egoïstisch. Zelfs zo egoïstisch dat het je niks meer kan schelen als er mensen omkomen in een brand. Later bleek het allemaal verzonnen. Stapel pleegde stelselmatig fraude en werd later ontslagen. Zijn collega, Vonk, kreeg een berisping. In 2013 werd een tekst van deze Vonk, genaamd Asociale Lomperikken, gebruikt in een HAVO-examen. Deze tekst was gebaseerd op het verzonnen onderzoek van Stapel. Het CDA was boos over dit examen, want ze vonden dat kinderen op een ontvankelijke leeftijd niet in aanraking mochten komen met zulke propaganda. Alsof ze niet weten dat het sinds de jaren 70 en 80 al heel gebruikelijk is om kleine kinderen te vergiftigen met propaganda van de milieumafia. Recent, in augustus 2015, gaf Vonk aan alsnog onderzoek te willen doen naar agressie en superioriteitsgevoelens na het eten van vlees. Ze blijven hardleers en niet voor reden vatbaar. Toen leugen en bedrog bleken te falen, begonnen ze te zeggen dat vlees ongezond is. Het zou te zout zijn, maar heel veel producten zijn te zout. Dat kon de massa niet meer overtuigen. Vervolgens begonnen ze een ontmoedigingsbeleid. De smaak van het vlees werd aangetast. Zo werden biggen niet meer gecastreerd, waardoor varkensvlees niet meer te eten is. Ook maken ze mensen bang met de vele ziektes die er zou heersen onder het vee. Natuurlijk heb je ook nog de schandalen die iedereen wel kent. Zo zou er op vlees heel veel poepbacteriën zitten vanwege een gebrekkige hygiëne. Ook zou er vlees uit China, vooral hondenvlees, worden geïmporteerd en worden verwerkt in producten die we hier ook zouden eten. Daarnaast heb je nog heel veel fabrikanten die paardenvlees verkochten als goedkopere variant voor andere soorten vlees. En deze misstanden die blijven gewoon bestaan zonder dat iemand er wat aan doet. Het vlees is niet kankerverwekkend, maar de bewerking. Er wordt geknoeid met ons vlees. Er worden chemicaliën gebruikt waarvan we weten dat ze gevaarlijk zijn. Er worden conserveringsmiddelen gebruikt waarvan we weten dat ze schadelijk zijn. Dat wordt allemaal niet aangepakt. Verdragen zoals TTIP zorgen ervoor dat de voedselkwaliteit slechter wordt, omdat er afspraken worden gemaakt zodat er minder strenge regelgeving uit Amerika hier van toepassing kan zijn. Zo wordt het bijvoorbeeld mogelijk om de chloorkip te introduceren in Europa, terwijl dat hier altijd verboden was. Ik denk dat iedereen het wel best vindt. De politici willen natuurlijk zo lang mogelijk kunnen blijven zitten. De anti-vleesindustrie vindt het wel best dat het vlees in het negatieve komt. En de vleesindustrie blijft zijn producten zo maken omdat het lekker goedkoop is. Ons vlees wordt vergiftigd. Misstanden blijven gewoon bestaan. Uit wiens belang is dat? Wie is er verantwoordelijk? Het lijkt erop dat mensen die anti-vlees zijn uit morele overtuiging en degenen die met ons vlees rotzooien dezelfde mensen zijn. Deze mensen moeten gestraft worden, daar kan je het vlees niet de schuld van geven. Laat je niet bang maken. Er zijn heel veel risicofactoren die bepalen of je wel of niet kanker krijgt. Onderzoeken zijn ook niet altijd even zuiver. Er wordt vaak gebruik gemaakt van enquêtes. Wil je echt gezond leven, zorg dan voor een gevarieerde voeding en voldoende beweging. Een lekker dier eet ik met plezier.